Journaal. Vers van de pers. Dan gaan we naar Lisanne van Heiningen. Zij is verloskundige en we hebben haar al eerder geïnterviewd. 2 keer zelfs, omdat zij geen vergunning krijgt om als verloskundige aan het werk te gaan. De redenen waarom zij die vergunning niet krijgt zijn volgens haar niet terecht. Daarom is er een rechtszaak begonnen. En gisteren was de uitspraak van de rechter en die gaf de verloskundige gelijk. Maar dat betekent nog niet dat ze daarmee meteen een vergunning krijgt. Ze legt het zelf uit. Ja, we hebben gewonnen. Nou, dus, gefeliciteerd. Dankjewel. Wat dat betekent is dat de rechter bepaald heeft dat de beschikking die de minister heeft gemaakt onterecht is. Ja, de beschikking die de minister heeft gemaakt om jou geen vergunning toe te wijzen. Ja, precies. Dus hij heeft ons dan het gelijk gegeven. En de minister de opdracht gegeven om binnen 4 weken een nieuwe beschikking te gaan maken. Dat kan betekenen dat de minister opnieuw de aanvraag voor de vergunning afwijst. Dat kan zeker betekenen. Dat zou ik ook niet heel gek vinden, als ik heel eerlijk ben. Maar het is in ieder geval een stap in de goede richting. En daarnaast heeft de rechter ook een aantal voorwaarden, een soort van adviserend rapport gegeven. Omdat er 34 verklaringen zijn ingediend door cliënten, zorgmedewerkers over mijn kwaliteit van werken. Dat er dus echt behoefte aan is, dat mag niet genegeerd worden door de minister. Dus het is eigenlijk goed nieuws. Ja. En als je zegt dat je het niet gek zou vinden dat ze dadelijk weer met een beschikking komen die het afwijst, betekent dat omdat ze op die weg nu eenmaal zijn ingegaan. Jij wil wel aan de slag. Je bent ook al aan de slag als invalverloskundige. En daarom heb je zoveel goede reacties van klanten al gekregen. Ja, klopt. Ja. Ja. Wat verwacht je nu? Ik hoop vooral dat ze binnen 4 weken ook daadwerkelijk de nieuwe beschikking maken. Ik hoop natuurlijk dat ze zeggen, helaas, we hebben niet gewonnen en de rechter heeft bepaald dat je een goede kracht bent hier op het eiland en dat ze inzien dat het goed is voor de gezondheidszorg. Ja. En dat ze mij de vergunning gaan geven. Ik weet ook enigszins dat het niet altijd zo gaat hier op het eiland. Dus ik zou het ook niet gek vinden als ze weer zeggen nee. En dat we opnieuw de rechtbank in moeten. Maar ja, dan heb je wel deze uitspraak van de rechter al op papier. Ja. Die zegt dat de overheid niet zomaar gebaseerd op een oud verslag dit kan beslissen. Dat is inderdaad ook zo genoemd door de rechter. Dat zij deze beschikking opnieuw niet mogen maken op oude beleidsstukken en rapporten van de SVB. En dat ze daar meer recentere stukken voor moeten